Ik ben ook IFK-schipper en dat is leuk om een boeitje heen varen. Maar ik vind dat hier gaat het om. Met 4 man op een scootje het IJsselmeer op en ook met Winkrig 7. En gewoon op elkaar aangewezen zijn. En dat is gewoon ja, het vakmanschap van het zeilen op het binnenwater. Lokwijnske. Ja, dank je. Dank je. Ja, dat was deze wedstrijd aan de ene kant wel nodig. En aan de andere kant ja. Je moest wel een beetje geluk hebben waar je uitkwam met dit weer. Wij lagen vanaf het begin af aan wel vrij vooraan. We werden alleen ingelopen door de eenvoud. En we zijn toch naar de Lelystad gegaan om te kijken of de sluis het daar deed, want die was stuk. En iedereen die daar ook was, is eigenlijk naar Enkhuizen gegaan om niet op die sluis af te wachten. Maar wij wilden niet met deze windvoorspelling bij Enkhuizen het IJsselmeer op. Omdat het gewoon daar niet leuk is met zuidwest heel veel. En we konden nu mooi onder de dijk zeilen. En dat was het, daardoor werd het zeilen met zwaar weer een stuk makkelijker. Prut. Proost jongens. Proost jongens. Proost. Ja, helemaal goed. Dankjewel.